De Eerste Kamer gaat op 5 februari debatteren over het wetsvoorstel om online gokken te laten legaliseren. De Tweede Kamer ging in 2016 akkoord, maar had geen meerderheid. Sinds dat jaar is het aantal gokkers ook gestegen. Waar in 2016 1,86 miljoen Nederlanders bekenden wel eens gegokt te hebben tegen betaling, ligt dit aantal nu op 300.000 meer. 2/3 van de online spelers zegt het liefst bij een officiële aanbieder met Nederlandse licentie te spelen. Dit blijkt uit onderzoek van het onafhankelijke onderzoeksbureau Motivaction. Zij ondervroegen ruim 15.000 mensen tussen de 18 en 80 jaar.